De ijs is 2,5 centimeter dik. Dat is voldoende voor ons om met zeg maar, een aantal mensen op te kunnen schaatsen. Je moet hier niet met 10.000 man gaan staan, want dan wordt het allemaal water op het ijs. Maar het is om te proberen, kan het wel even vandaag. Dus, en het lijkt voor komende nacht lijkt het door te zetten met het vriezen. Dus ik verwacht er nog een paar centimeter bij. Dan zal het hier morgen wel een stuk drukker worden. Ziet u dat open water? Dat is link. Hè? Als je hier niet bekend bent, dan moet je daarmee uitkijken. Ja. Het is hier niet diep hoor, dat valt wel mee.